achter die uit Aiwai, die lijkt er ook bovenop, maar ze zijn fjouwerkopjes. En hoe lang is dit al, hè? Van juist de morgen. Van juist de morgen al? Ja. Juist de morgen weer de eerste, juist de middag de tweede bij. En nou, die heb je hem de laatste, jongen. Wanneer ontdekte je dit voor het eerst? 13 april. Ah nee, 19 april. 19 april? Ja, toen lag moeder op tafel. Oh. Ik kus de bekje. Het bekje zie je. Dus er lag de moeder op tafel, wat dacht je toen? Nou, ik dacht, wat voor gekheid jij nou in mijn bloembak zitten? Je hoorde ze hier gewoon in de blombakken? Ja. Net voor het jaaien? Nee, ik juist net vet. Net jij de rest er is vleenen. Aha. Hè? Dat is toch veel te mooi. Maar hoe hou je er nou rekening mee? Want je kan hier nou misschien net bij de bloemwetter aan. Die ook wel wetter. Ja? Oh ja, die ook wel wetter. Ah, oké. En deze. Maar de waskop hing je op het balkon, kan dat nog wel? Dat doe ik, ja. Ja? Prachtig toch? Dat heb ik nog nooit beleefd, hè? En wat zei ze de boorlier ervan? Oh, die ben ik gekker te zien. Is dat? Wat maakt ze? Die vinden het wel bijzonder. Dat is van derde, denk ik. Van de onderboorvrouw? Ja. Maar heb je dit nog wel eens eerder mooi maken, hè? Nee. Nee. Nog nooit. En je bent hier nog maar krek eigenlijk? Van 10 december, oh ja. En Jelle Ierke? Ja. En vroeger zelf nooit nestjes in de tuin horen of zo? Ja, wel nestjes in de tuin, maar niks erin. En je spontaan in de blombak, daar zat even heven? En spontaan in de bloembak. Nou, Die oren komt heel dit verder ja, uit de maar ze aardbei. schuikt met zijn sjen. Nee, Ja? verraden. Je komt er steeds verder uit. Komt wel een steekje. Tja, nou wipt er helemaal eruit. Tja, de vogeltjes ben je al, juist toch? Met mijn huid er al? Ja, zit er iets, joh. Hallo, kijk je daar. Tijdje geleden. Ja, lang geleden met hem, man. De reis gemaakt. Ja, wie is dat zo? Ja, Zo. nou, mooi toch? Ja. Goeie reis gehad? Ja, prima. Ja, deze keer fantastisch. Want deze keer was de eerste keer dat ik meemaakte. Windstil. Harry Cohen is al ettelijke jaren klantbuis. Had hier in Friesland wennen. Is naar Zweden emigreerd. Maar de buis klantblauw. En gaat regelmatig op de bromscooter. Die we in Maas wel filmpjes zullen nemen gaan. Heen en weer. En dat vinden we toch wel heel bijzonder. Zeker voor een man van dik zondag hier. Holland was niks voor me. Te klein, te nauw. Ik ben zo gewend aan de ruimte en om op mezelf te wonen. En toch centraal, dat als ik wil, kan ik toch contact maken. Also. Maar dan pak je dus de scooter en dan denk je, nou ik ga wel naar Zweden, want ik vind het hier niks meer. De scooter is zo, dat is er zo. Ik vind het een prachtding. Ik heb de tijd, ik ben pensionair. Ik heb alle tijd. Zo, ik rol overal heen. Ik ben naar het noorden geweest, in Zweden met dat ding en naar Nederland. Die scooters die ik graag wil hebben, die kan ik in Zweden niet krijgen.
Dan moet ik ze bestellen en dan moet ik heel lang wachten en dan krijg ik nog niet wat ik wil hebben. Dat is die Zweedse politiek also. Daar deugt niks van, helaas. Ja, wat dat omgeeft, je hebt een grote verantwoordelijkheid. Ja, inderdaad. De man gaat een heel in de wereld in. En we hebben toen in de tijd wel waskou van als er wat gebeurt, we kunnen net stellen sprong erheen in. Maar het geval wordt dus inderdaad verleden dat er wel een structureel probleem bij. En in eerste instantie had het zelf een keer opgelost, maar toen we er nog een keer hebben mis. En toen hebben wij gewoon zijn van nou, we hellen hem op in Zweden, we maken er een rondje van. Ja. Dus mijn vrouw en ik ben in 2 dagen tijd heen en weer in, dan gaan we de scooter ophellen. Was je mijn eregast? Dat was in mijn VIP, mijn eregast also. Nou, dit is de nieuwe, hoe bevalt hij? Nou, hij bevalt prima. Uitstekend. En dat zal me ook wel weer naar huis brengen en een heleboel kilometers zal ik er plezier aan hebben. En hoe lang doet u erover? Dat is verschillend. Ik geloof met deze nieuwe scooter, omdat hij zo pittig rijdt en alles, 20 uur. En overnacht u dan ook ergens? Nee. Ik rij stug door. Wij wensen u een hele goede reis. Ja, maar dankjewel. En leuk dat jullie kwamen en even een beeld. En dan mensen die me zien, het allerbeste. En tot de volgende keer in Friesland weer. Ajuus.